De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In het begin was het woord, en het woord was bij God, en het woord was God. Dit was in het begin bij God. Alles is door hem geworden, en zonder hem is niets geworden van wat geworden is. In hem was leven, en dat leven was het licht der mensen. En het licht schijnt in de duisternis, maar de duisternis nam het niet aan. Er trad een mens op, een gezondene van God. Zijn naam was Johannes. Deze kwam tot getuigenis, om te getuigen van het licht, opdat allen door hem tot geloof zouden komen. Niet hij was het licht, maar hij moest getuigen van het licht. Het ware licht, dat iedere mens verlicht, kwam in de wereld. Hij was in de wereld was geworden door hem, en toch erkende de wereld hem niet. Hij kwam in het zijne, maar de zijnen aanvaardden hem niet. Aan allen echter die hem wel aanvaarden, aan hen die in zijn naam geloven, gaf hij het vermogen kinderen van God te worden. Zij zijn niet uit bloed, noch uit begeerte van het vlees of de wil van een man, maar uit God geboren. Het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. Wij hebben zijn heerlijkheid aanschouwd, zulk een heerlijkheid als de enige geborene van de Vader ontvangt, vol genade en waarheid. Wij hebben Johannes getuigenis over hem toen hij uitriep: deze was het van wie ik zei, hij die achter mij komt is voor mij, want hij was eerder dan ik. Van zijn volheid hebben wij allen ontvangen, genade op genade. Werd de wet door Mozes gegeven, de genade en de waarheid kwamen door Jezus Christus. Niemand heeft ooit God gezien. De enige geboren God die in de schoot van de Vader is, hij heeft hem doen kennen. Woord van de Heer. Wij danken God. Niemand wil het kerstfeest kwijt. Allereerst niet wij gelovigen. Het zou een van de meest dierbare feesten zijn. Maar zelfs de geseculariseerde ongelovige wil dit feest niet kwijtraken. En we zien heden ten dagen dat men toch probeert op een of andere manier vast te houden aan de nostalgie misschien van het feest, aan de vreugde, aan ook de tradities die het heeft gebracht, maar soms ook natuurlijk met het wegstrepen van juist het goddelijke of gelovige element wat erin aanwezig is. Enkele jaren geleden was er in Engeland nogal een ruil, omdat in de befaamde kerstcarols de verwijzing naar de goddelijkheid of het koningschap van Jezus Christus voortdurend werd weggestreept op de Engelse basisscholen. Het werd vervangen allemaal door Baby Jesus. Nader onderzoek leerde dat ook in Nederland datzelfde aan de hand was. En soms hoor je mensen spreken om dit kerstfeest verder door te ontwikkelen tot een soort winterfeest. Enerzijds is dat best begrijpelijk. Feesten geven samenhang aan ons samenleven. En daar hebben we zeker behoefte aan verbinding, aan sociale cohesie. Om samen vreugde en verdriet te delen, ook dus een kerstfeest. En met deze ontwikkelingen om ons heen lijkt het soms dat wij de laatste zijn die tegen beter weten in, te midden van al die rationele, geseculariseerde mensen, ouderwets Kerstmis proberen te vieren. Maar dan is het toch goed
voor onszelf om te weten wat wij nu vieren. Het is geen verjaardagsfeest. Het is niet zomaar het herdenken van een aardig historisch feitje wat na zoveel jaren de moeite waard is om aan te blijven denken. Nee, de kern van dit feest is God wordt mens. Een ongelooflijk grote uitspraak. Zelfs het Nieuwe Testament is zich dat terdege bewust. Een wonderbaarlijke gebeurtenis. Een mythe eigenlijk zou best wel kunnen gaan. Dat kan iedereen misschien nog wel accepteren. Of als dit alleen maar beeldspraak is, ook dan. Maar juist het Nieuwe Testament en misschien zelfs onze evangelist vandaag, Johannes nog veel meer dan de rest, kan niet genoeg de realiteit van deze uitspraak benadrukken. Dit is werkelijkheid. Dit is geen beeldspraak. Dit is geen mythe. Dit is een feit, dit is geschiedenis. God die zo ver en hoog en zo onvoorstelbaar onze wereld en onze menselijkheid te boven gaat, daalt af, wordt van ons, deelt ons bestaan. En misschien in het begin durven die schrijvers van het Nieuwe Testament het nog maar voorzichtig te formuleren. Maar uiteindelijk geen enkele schrijver in het Nieuwe Testament kan anders concluderen. De reflectie op het leven van Jezus, de ervaring in de kerk, wijst steeds dezelfde richting op. God heeft de onoverbrugbare afstand tussen het goddelijke en het menselijke overbrugd. Hij heeft verbinding gemaakt. En niet alleen met woorden, niet alleen met wijsheid, niet met slimme tekens, maar door hetzelfde menselijke bestaan op zich te nemen. Dat is waarlijk een hoogtepunt in onze mensengeschiedenis. De evangelist Johannes, wanneer hij het leven van Jezus opschrijft, ziet dit geloofsgeheim, dit inzicht als de sleutel om dat leven van Jezus goed te kunnen verstaan. In de proloog op het evangelie zegt hij dat in dit menselijk leven God zelf gesproken heeft. Niet minder dan dat. In het begin was het woord. En het woord was bij God. Het woord was God. Die heeft gesproken. Die heeft zich tot ons gericht. Niet een afbeelding of een gezant, nee, God zelf. En Johannes schrijft wat dit voor ons betekent in zijn proloog, hoe het ons verandert. Allen die hem aanvaarden, in zijn naam geloven, gaf hij het vermogen kinderen van God te worden. Zij zijn uit God geboren. Van zijn volheid hebben wij allen ontvangen, genade op genade. En dat kun je rustig vertalen, dat eerste gedeelte, door te zeggen, wij zijn in gemeenschap getreden met God. Wij zijn familie geworden. Wij zijn zijn vlees en bloed. Familie die je nooit laat vallen. Die relatie die je nooit kunt ontkennen. Die relatie is God met ons aangegaan. En zijn liefde, zijn genade is in overmaat, in de hoogste mate, genade op genade. Hij heeft niet meer kunnen geven, hij heeft alles gegeven. Maar ook beklemtoont Johannes in deze proloog hoe dat alles kon. Het woord is vlees geworden, zegt hij, en heeft onder ons gewoond. Niemand heeft ooit God gezien. De enige geboren God die in de schoot van de Vader is, hij heeft hem doen kennen. Nee, dit is geen goedgelovigheid, maar juist het resultaat, om dit te kunnen uitspreken, het resultaat van intense, rationele, maar ook gelovige reflectie over wat mensen zien, horen en ervaren
met Jezus Christus. God die verbinding zoekt met de mens. En de mensen die in hem en door hem verbinding zoeken met elkaar. Met deze kerst staan wij weer stil bij deze sleutel om het leven van Jezus te kunnen begrijpen. Een leven dat getekend is van begin tot eind. Door die vleeswording, die menswording. Christus die onder ons heeft gewoond. Het is een onvoorstelbare en tegelijk zeer vreugdevolle boodschap. En hoe verlegen en onbeholpen onze samenleving ook omgaat met deze boodschap, misschien een ten dagen, het mag ons soms verbazen, maar zeker niet afschrikken. Wat een prachtig feest vieren wij. Wat een grootse waarheid. Het is een feest dat verbinding in zich heeft, hoe je het draait of keert. En dat bewijst ook hoe dit feest op sommige andere plaatsen gevierd wordt. Als we kijken naar de christenen in vele moslimlanden, waar ze een minderheid vormen, maar juist in dit feest van Kerstmis wordt hun veel vrijheid geschonken. Want dit is een feest dat verbindt, zelfs ook in deze moslimwereld. Een feest dat de moeite waard is om te vieren dus. Hoe groot het ongeloof om ons heen ook mag zijn. Misschien zelfs in eigen familie. Ja, juist ook daar. Maar het is ook een feest met een missie. Of een zending voor ons. Om de vreugdevolle boodschap die het christendom ten diepste is, ook vreugdevol te delen met wie meeviert. God die familie van ons heeft willen worden. Want familie is toch alles wat je met elkaar deelt. Dat is een boodschap om voor te leven en van te leven. Zalig Kerstmis. En voor ieder ook waarmee u dit grote feest viert. Amen.